telefoon. Dat is een heel raar rond en een mobiele telefoon. Die heb je toch niet nodig als je dit zit te doen? Ik ga me vasthouden. Ja. Je weet me nooit beschikken wat je dan gebeld. Ja, dat is toch gek. Ja, nee, dat is hartstikke leuk. Nee. Ik bedoel, de camera loopt al. Oké. Dus Ron en Ingrid, wij kennen elkaar niet heel goed, maar wel al wat langer inmiddels. Want hoe lang zijn jullie eigenlijk in Middelburg? Ben jij van oorsprong in Middelburg? Ik ben in Vlissingen geboren. Okay. En ik woon in Middelburg, maar ik ben een echte Vlissingse. Ja, en jij bent een echte Brabander, toch? Ik ben Utrecht geboren zelfs. Oké. Afgezakt naar Rotterdam. Ben ja. En nu ben ik hier, sinds een jaar of negen, denk ik. Ja. Oh, dat is ook al best wel weer lang. Ja. Maar ik kwam jou denk ik ergens eind vorig jaar voor het eerst tegen met een sigaar in je hoofd bij 77. Ja, ja, ja. En toen kwam je voorstellen en toen vertelde jij inderdaad dat je de nieuwe eigenaar was van, of zou worden van Café de Kroon. Maar ja. dat is open gegaan in? De eerste plannen waren 1 april, maar door corona kwam ja. niet eerder open dan 1 juni. En toen zijn we open gegaan. En ik doe het samen met Adrie. Ja, precies. Adrie is de... Het gezicht de man en de man. De, ja, ja, ja. Die doet 99% van de kroon. We zijn 1 juni open gegaan. Ja, nu sinds korte tijd weer dicht moeten doen. Maar ja, jullie hebben er ook nog dingen naast. Ik bedoel, jij komt uit de telecomsector. Ik heb een bedrijf gehad in telecom, dat klopt. Een consultancybedrijf. Ja. Dat heb ik 3 jaar geleden verkocht. Dus ik ben nu een beetje aan het oriënteren wat ik wil gaan doen. Ja, nou, een van de dingen, daar zijn we hier nu voor. Hè. Dit is de bovenwoning. Wat voor nummer is het eigenlijk? 14A is dit. 14A van de Vlasmarkt. En dat was altijd al een woning, maar die hebben jullie zeer grondig verbouwd. En dat is nu een bed en breakfast is niet het goede woord. Het is een appartement voor de verhuur. Klopt. We zijn gewoon gaan verhuren aan toeristen. Ja. En heet dat dan ook de Kronen? Hoort het bij Café de Kronen? Of is het appartement de Kronen. Het is gewoon onderdeel van de Kronen. Kijk, beneden is de omzet natuurlijk nagenoeg weg. En we willen hiermee proberen om dat een beetje... Je moet er inkomsten genereren. Dus ja. Daar is het idee van geboren eigenlijk. Ja. Maar als ik zo alles zie, want ik kwam net binnen, volgens mij is echt alles helemaal nieuw hier. Ja, of niet? Alle muren, alle. Want ik zie hier al, we zitten nu, dit is de woonkamer. En dan zie ik mooie zwart-wit taferelen van Zeeland. Het ziet er echt heel mooi uit. Maar wat is de kern van, want hoeveel mensen kunnen hier slapen? Er zijn 2 slaapkamers of zijn er nog meer? Ja, er zijn 2 slaapkamers. Het is voor 4 personen. Dus het kan zijn een gezin of stelletjes, dat kan ook. Maar het is voor 4 personen. En wie gaat het dan voor jullie doen? Of doen jullie dat samen? Want het moet natuurlijk ook gekocht worden dat ze dingen. Nou, hij zal ook de lakens wel een keer moeten wassen. Ja, dat is nieuw voor me. Ja. Want ik zit zelf nog 28 uur in de zorg. Dus dat doe je ook nog? Ook nog. Dus we zullen samen het moeten aanpakken. Ja, en ik heb de komende maanden wat meer... ruimte, zeg maar, omdat ik aan het afronden ben met mijn werkgever. En, Dus dan zal ik bijdrages gaan leveren, denk ik. En hoe bevalt Middelburg tot nu toe? Ik vind het een fantastische stad. Ja? Ja, ik ga hier nooit meer weg. Nee. Ik heb een plekje wel gevonden. En de Vlasmarkt, het is natuurlijk heel moeilijk om er echt wat zinnigs over te zeggen in dit jaar, maar... maar als je kijkt naar de samenwerking met Adrie beneden, dat is natuurlijk de man in horeca, vind ik. Ja, want jullie zijn wel en jullie zijn ook eten gaan bezorgen. Ja, we zijn bezig met takeaway eten. Ja. Bami en lumpia's en kip en van alles wat. Dus dat loopt nog wel gewoon. Ja, en ik zie dat hij af en toe ook, het is toch nou een muzikant, dat hij af en toe staat te jammen met een paar man. Op af en zonder publiek weliswaar, maar dan online. Ja, leuk. Gebruik de ruimte voor ze. Ja. Nou ja, het is in ieder geval, als het straks weer open mag, komen jullie goed beslagen ten ijs. Alles is dan toch ingewerkt. En, klopt. Ja, prachtig erbij. En ik neem aan dat ik nu even word rondgeleid. Of, Ja, zeker. We gaan er rondleiden. Nou, oké. Heel leuk. Super. Ja. Dit is dus de woonkamer. Ja, met mooie Zeeuwse taferelen. En volgens mij hebben jullie er ook voorzetramen voor gedaan. Dus het is niet gehoorig. Nee, klopt. Ja. Ja, ik vind het traphuis vind ik echt fantastisch. Ja, daar hebben we wel veel aan gebouwd. Maar ik vind het ook hier zo, dan heb je de trap en dan heb je opeens zo'n doorkijkje naar de achterkant van de stad. Ben ik dol op, hè? Even kijken, we kijken nou op een stukje van de helm daar, toch? Van het stadhuis? Ja, correct. Je kunt ook en de dakterras, dat hoort er hierbij? Ja, dan kijk je via deze kant. De dakterras is ook helemaal gebouwd. Nou, alle ruimte hier, hè? Ja. Ik zie nou pas voor het eerst de tekening boven die kerkdeur daar zo. Tada! Het uitkijken voor spiegels. En nou ja, prachtig, hè? Met een mooie stortdouche. Helemaal van deze tijd, toch? Ja. Nou, de prachtige keuken. Die is echt ook van alle gemakken voorzien, volgens mij. Ja. Met een leuke warmte. Ja. Nou, dat is echt leuk om aan te ontbijten, inderdaad.
Dus je kijkt naar de passerende mensen. Ja. Is dat een vliezertrap? En toen heb ik het idee gehad om dat stukje eruit te halen, om zo de monumentale nok te laten zien. Maar er zitten hier ook twee glazen. Is het nou een deur of? Dat is een deur, ja, met glas erin. Maar gebruik je die verdieping nu of is het meer voor de sier? Wat ik nu zie? Om te laten zien hoe mooi de nok van het dak is en hoe mooi het pand is. En daar kunnen we nog in, zodat je altijd het dak bereikbaar is en je misschien eventueel nog spullen kwijt kan. Ja, het ziet er echt heel mooi uit. Ja. En heb je dat nou allemaal zelf gedaan, de verbouwing? Of, Nee. De hoofdzaak is gedaan door de Stadsfabriek, door Sam. Sam, ja, die heeft ook in het café al het hout en zo gedaan. Klopt. Ja. En die is geholpen door Hekobouw, Herman, die heeft de badkamer gedaan. En John Riemers, die heeft geschilderd, van straks geschilderd. Dit zijn dan de twee slaapkamers. Ja. Grote, comfortabele bedden. Elektrische. Ja. Een relaxte bed televisie kijken. Ja, oh ja, die kan je zo naar je toe trekken, zeg maar. Ja. Er is nog een extra wc boven. Dat je niet meeneemt. En het was wel. Oh, dat heb je er ook nog in. Nou, perfect. Maar dit is 3D-behang. Ja, dat is 3D-behang. 3D-effect ook, hè? Mooi lapje erop. En het heeft gewoon zijn, het heeft wel zijn eigen opgang. Ja, ik zou het fijn vinden als gasten komen om hun ervaring achter te laten. Ja, dat is altijd leuk toch? En je bewijzen naar alle dingen die er te doen zijn. Ja. Ja. Gaat er nou al in of niet? Nee, dat wil ik laten zetten. Ja. Maar Ronda, is er natuurlijk nog wel één vraag. Je zit er natuurlijk wel hier zo met de appartementen boven een café. Ja. En als het gewoon volle bak is en Arie staat te spelen met zijn maatjes. Laat het open. Ja, maar is het dan niet lawaaiig? Nee, er is een hele goede isolatie, een hele dikke laag isolatie tussen beneden en boven.